Sloeser, wat noteer jij eigenlijk zoal op zo'n blokje? Ja, nu nog niks zie ik, maar... Ik zet er vooral mijn training op en mijn opstellingen. Ja, en je zet dan opstelling op, je zet dan je training op. Maar Ja. is dat niet te klein voor een training op te zetten? Nee, Nee? een paar steekwoorden, dan weet ik wat ik wil gaan doen. Oké, En, want hoe bereid jij een training voor? Ik begin altijd op maandag met nabellen van de tegenstander. Nou, nu na de winterstop heb ik gelukkig zelf Veritas tegen VV zien voetballen, vorige week. Maar normaal bel ik even met een trainer die er net tegen gespeeld heeft. En dan weet ik wat de tegenstander gaat doen. Dan kijk je naar je eigen elftal en dan zet je training op papier. Wat wil je dan doen? Zet je dan een training op papier. En vanavond is dan een dinsdagtraining. Dan trainen jullie nog op donderdag of op vrijdag? Vrijdag. Op vrijdag. Wat ga je vanavond doen? Vanavond is het conditioneel. Dus we gaan flink in de bak. We hebben een vervelende voorbereiding voor de rug, achter de rug. Want veel geblesseerden uit de winterstop, helaas. We hadden gehoopt met een volle groep aan de slag te kunnen. Maar veel geblesseerden, dus we hebben aan moeten passen. We hebben minder kunnen oefenen. Dus we zullen nog even gas moeten geven, zodat we scherp zijn. Wie zit er nog in de lappenmand dan? Daantje van Nienhuis. Gaat volgende week krijgt hij een scan in het ziekenhuis, want ze komen er niet achter wat hij heeft precies. Uitgevallen hier thuis tegen NWC. Rodi en Frans, verdedigers, Rodi van de Heuvel en Frans Nowacki zijn allebei niet fit. Zo. Dus ik hoop dat die vanavond weer, als die allebei op 80% kunnen trainen en vrijdag voluit, dan hopen ze stiekem in te kunnen zetten, zondag. Dat zijn ook twee jongens die nu in het Venlo zelf al staan. Ja. Ja, want Rodi is erin gekomen, Kasper van Meulen die is een backpacker, dus die kunnen we natuurlijk niet gaan opstellen. Wat vind je van Venlo zelf al, van het initiatief? Leuk. Ik vind zo'n dingen heel leuk. Ik denk dat dat wel wat leven brengt. Je merkt, veel mensen hebben daar een mening over. Moet ook, hè? Ja, dat moet ook. Voetbal is, iedereen mag zijn eigen mening hebben en iedereen mag zeggen en vinden wat hij wil. En uiteindelijk moet daar een elftal uitkomen, vind ik, met jongens die fit zijn. Ja. En die daarvoor willen gaan. Ik denk dat je nu al een heel mooi elftal hebt. Ja, we hebben wat jongens van jou erin staan al. Frans Nowacki, Rodi, Charles Boots. Ja. Dan moet ik even kijken, wie nog meer. Ja, er zijn echt wat. Max Henders natuurlijk, die staat er ook in op dit moment, want Robert Willems is geblesseerd. Oké. Dat wil trouwens niet zeggen dat hij dan als Robert Willems terugkomt, dat hij... Dat moeten ze maar bewijzen. Ik wil net zeggen, en dat is wel belangrijk wie de meeste stemmen krijgt daar. Maar goed, dat is allemaal leuk en aardig. Dat Venlo zelf al zondag moet je tegen Veritas, daar gaat het echt ergens om. Ja. En dat is de topper en dat is ook de favoriet. Veritas moet die van jullie gewonnen hebben, of zijn jullie de favoriet, want jullie bovenaan staan? Ja, je kunt het van twee kanten bekijken, maar ik vind dat wij de favoriet zijn. Jullie zijn de favoriet? Wij staan bovenaan. Wij spreken heel duidelijk die ambitie uit om te promoveren en daar moet je er ook niet voor weglopen. Jij kan geschiedenis schrijven zelfs, hè? Wij als team kunnen geschiedenis schrijven, ja, als we kampioen worden. Ja. Gaan we afwachten of dat gaat gebeuren?